warm hier. Oh, mijn kopen. Nu moet ik toch eens even kijken of ik niet helemaal gek geworden ben. Eens even kijken wie dat werkt. Wacht. Ja. Hallo. Ik ben Joep Weijers. Katholiek. En al 25 jaar getrouwd met Finny Weijers, geboren Vonkie. Ja, we hebben ook 2 kinderen. Bert en Annelies. Zo, even kijken of dat allemaal klopt wat ik daar gezegd heb. Dat klopt. Dat ook. Juist. Ja. Ja, Suus, hè? Alles klopt. Eens even kijken in de spiegel. Ja, Suus, hè? Ook die blauwplaats en die schram voor de kop. Maar leef nu, ik heb toch zeker niet gedruimd vanaf. De auto, daar staat weer nu in de garage. Juist alsof we zo op de show moeten. Ik snap er niks van, hè. Echt niet. Nee, kameraad, en best wel nuchter, jong. Ja, ik ben net zo nuchter wie gisteren, alleen word ik toen een dag jonger. Oh, nou, dacht zo dat ik gek word. Gisteren is me dat niet opgevallen dat ze zo bezopen was, hè. Maar door de volgende keer erop, heb je toch gedruimd van die boot, hè. Schenk, nu moest je eens even goed loesteren. Toen heb je toch zelf gezien dat de auto rechtsvuur waarom de brand stond. Dat moest je toch toegeven? Ik geef niks toe. En hoeveel niet? Omdat ik de ganse auto gisteren niet gezien heb, joh. Juist. Wel, dit is een maatje voor dat zogenaamde ongeluk in scène waar we gaan zitten, joh. En toen hebben we 2 gemeenschappelijk met volle verstand 5 keer eromheen gelopen, overal gevuld, geduwd, gekeken. En nergens een dukje te beginnen. Dat klopt. Schenk. Ik geloof dat mijn gans leven lang mijn bovenkamer ramen heen mijn puin ligt. Kan gaan zitten. Ja. Schenk. Toen moest me helpen. Om uit deze depressie weer in een hoger drukgebied te komen. Toen moest men mijn herinneringsvermogen gaan testen. Ik ga een moment, maakt niet uit, maar ik heb wat ik moet weten. Oh, ja. Ja. Dus ik moet als een soort quizmaster fungeren. Ja, dat weet ik wel. Oké, vraag 1. Wanneer wordt vorig jaar Kerstmis? 24 december, dat weet toch iedereen zo? Niet zo gaat doen nu alsof je het veel lastigers. Oh, het lastigers. Ja, wanneer is Kritietela gestorven? 5 dagen voor zijn begrafenis. Wat bedoel ik niet, kameraad? Ja, maar wat bedoelt ze dan? Ik heb de man alleen maar van de televisie gekend. En Dobby wist ik ook gar niet dat er zo krank wordt. Joep, jong, zal ik tegen het zeggen? Die irriteert me mateloos. Check dat die aanbieding is echt gebeurd. Ik ben Joep Weijers, katholiek. En al 25 jaar getrouwd met Finny Weijers. Het is toch wel erg weer. Gisteren nog een spreekbeurt over een zebrapaard en nu riep voor het gekkenhuis. Is dat geen schijn? Een schijn? Weet je wat een schijn is? Dat is toe als mijn beste vriend zorgen tegen mij durft te zeggen. Oh, maar Joep, jong. Vergeet toch gewoon alles, er is toch niks gebeurd? Ik kan toch niet vergeten wat ik zelf heb metgemaakt? Ik ben Joep Weijers. Dat bedoel ik. En al 25... Joep! Als je een uitschees met een stom gebrazen, dan geef ik je kalken een opdonder. Dat is het. Dat is het. Dat moest je doen. Dan weet ik tenminste of ik wakker ben of dat ik druim. Maar zeker, jongen, mijn vriend, doe ik alles. Kom hier. Du hast mich in de slag verkocht. Ja, als het dicht op beleven vreugd, dan doe ik dat. Merci. Erg gedaan. Tja, nou wacht eens even. Dan klopt dat andere toch ook allemaal wat ik heb metgemaakt. Of
zou er soms een wonder gebeurd zijn? Oh god, dan begint er maar een loerders voor kapotte auto's die in te fantaseren. Heb je een auto dan toch gezien? Nee, jong, wacht eens even. Dat helpt me juist gedaan. Ik heb les eens gaat gelezen, hè, weet je. Over u, met die gespleten bewustzijn. Gespleten bewustzijn? Kijk, dat zijn lui, hè, die kennen zich één waar en het ander niet herinneren. Maar wacht, even testen. Joep, wat sticht dat ze mij nog geld schuldig was? Wat ben ik? Ik die nog geld zo? Daar weet ik kabels niks van, hè. Zussen, dat heb ze er al. Mensen doen dan met zeggen dat mijn bewustzijn gebarsten is. Nee, niet gebarsten, gespleten. Ja, dat bedoel ik. Ook gespleten en gebarsten. Je kunt beter gespleten bewustzijn hebben. Als ze de gebarsten kop van een val van de kale trap vallen. Jean, mijn beste Jean. Doe het net zo goed wie ik ook, dat ik niet van de kale trap gevallen ben. Volgens mij is het teambewustzijn die boven niet gaan zijn orde. Met ze op jong. Ik hoop dat ze maar weer gauw normaal wordt, want ik vind het maar gevaarlijk zo. Met ze, ik ga. Jean, dan loop ik alsjeblieft niet alleen hier in de donkerste dag van mijn leven. Donkerste dag, dan pak ik een aspirintje, dat geeft verlichting, zeggen ze. Jean, blijf toch alsjeblieft hier. Nee, joh, ik kon een boete, ik kon geen trampelen boete. Ik ga niet anders boete, ik ga rennen, joggen, maar dan ben je dicht die stom dingen, misschien houden ze het in de koop. Jean, blijf alsjeblieft hier. Ja, nu, zo gaat het noemen. In geval van nood zijn al die vrienden dood. Nou ja, dan zal ik maar eens gaan kijken of ik mijn bewustzijn kan terugkrijgen. Met dat jogging wat er zit. Eens gewoon eens kijken. En over. Oh, hoe zeg? Wat vult hij met? En over. Mam, Ja, wat is er? kom eens even, ik wil met je kallen. Ja, het spijt me, daar heb ik nog even geen tijd voor. Wat geen tijd, man. Voor de enigste zoon in huis moest ze tijd maken. Ja, is niks anders dan van het slechte nieuws over verwaarloosde kinderen. En het belangrijkste wat de enigste zoon in een huishouden krijgen, is nestwarm te maken. Dit was dan maar zo, jong. Zet dich de verwarming het horen. Mam! Kom, nu zet ik aan. Ja, wat is er? Wat gaat de deur? Kom, zet ik het bij me. Ik heb een beetje een raar gebeurd. Wat gaat gebeurd? Nou, dat is eigenlijk nog helemaal wat gebeuren. Ik bedoel, bovenop dat kleine kamertje, daar ligt een jong meisje. Wat ligt er boven? Gewoon doe rustig, blijf zitten. Zeg je tegen een jong meisje, ik zat er een jaar of 25 of zo. En daar weet ik niks van. Ja, maar daarom vertel ik het nu toch, dat best op de jeugd. Ja, maar, wieso? Waarom? Wie komt dat kind erboven? Ja, dat komt door de jonge Clara van pa. Ja, een beetje door mezelf natuurlijk, ja. Ik heb er eigenlijk gisteren al naar boven gedragen. Wat hupstig. Hupstig dat meisje naar boven gedragen. Ja. En hupstig misschien ook zelf de ganse nacht. Wacht, zeg me dat dat niet was. Ach man, bij mij is het alleen maar op die denken en dragen gebleven, hè. Gelukkig maar. Want zo'n nestwarmte wil ik hier niet in huis. Meisje, dat zo getoes gewoon niet meer zetten, dat is de schade opgegangen. Oh, nog een straatkindje in huis. Nee, dat bedoel ik niet. Die is de schade opgegangen met zo'n bord, weet ze wel. Die heeft zo'n liften langs de weg. Man, die wou naar Amsterdam gaan. Naar Amsterdam? No. Oh, of misschien wel naar Parijs. La Ville Lumière. Och, schijt er goed weg, dat kind weet niet wat ze wil. Dat kind, het is nog wel een jong meisje, man, dat zo getoest niet meer zetten. En dat is waarschijnlijk gewoon met de verkeerde lui in aanraking gekomen. Weet je wel, van dat raar milieu die in drugs en andere verdovende middelen doen. Zijn niet goed. Het werd hier met een minuut erger. Dadelijk zei ze dat het zijn kind verwacht.
Ach, van naar boven dragen in ieder geval niet. Nou gelukkig. Maar dat kind geeft wat je onmiddellijk het hoes doet. Mam, dat kind heb net uit zijn verdorven milieu gekropen. En dan was toen door her liever terug inschappen. Dat kan ze toch niet maken, man. Die is misschien zo ontsnapt uit zo'n gesticht. Verbannen de politie, verbannen hun belasting daarvoor. Verbannen voor de politie. Mag ik dich nu eens gaan zeggen, man? Du bist nu precies wie Topsy mij dat gezegd heeft. Du ja, ook bij dat eigen gereden feministische welvaartsmilieu. Die nog niet eens in de gaten hebben dat er een bom in een nijkist ligt. Wat lekker in de kinderkistje. Gewoon geen echte bom natuurlijk. Geen echte bom, figuurlijk gesproken. Dat kind kon ze toes niet meer uithouden en Toppie man. Zo slecht als toen denkt dat dat kind is. Zo slecht is die toch ergens niet. Een beetje verliefd op een kindje. Mam, verliefd. Nee, alsjeblieft. Ben ik verliefd. Ik heb zo medelijden met dat kind. Ik heb toen ook medelijden gedaan. De dag bij mezelf weg, jong. Vanaf vandaag stel ze als goede padvinder. Elke dag een goede dag. Elke dag een goede dag. En die goede dag die ligt nu hierboven. Nou ja, vooruit houdt dat kindje maar onder. Oh man, je bent geweldig. Bob? Ik bedoel... Oh jee, houd je vast wie die de kuppelen gaat. Ja, dat is ook echt een ding wat ik je moet vertellen. Ik bedoel, wat ik vragen moet. Als du die zus zag, wie ik hem gisteren gezien heb, nou dan zou ze nog een keer van de stoel kunnen vallen. Vindt ze het goed als ik die kleed van het Annelies leer? Maar dat zal Annelies niet met zien. Oh, eigenlijk maar met Annelies. Hallo. Wanneer het laatste nu je kleed van Annelisa? Maak dich maar geen dikke man, anders stop ik hem in de Saxe bikini van de Annelies. Zo zit het wel. Wat een dag. Oh, dat kan nog heel erg gebeuren vandaag. Oh, de ene verrassing naar de andere verrassing. Goedemorgen, Fini. Oh, hallo, Miets. Oh, dat wist ik vreug. Morgen stond het goud in de mond. Zeg eens, wat zegt dat ik Wiel Hermans heb ontmoet? Wiel Hermans? Ja, toen zij is goud in de mond. En Wiel heeft zijn eetkamer hier en door met goud geplombeerd. Wiel Hermans op jacht. Ik woon nog geen 50 meter op mij. Stoppen ben ze in een auto nemen. Wiel Hermans. Precies. Hij zei, stop in. Ik breng dich overal naartoe. Woheen dat je me wilt. Al is het nou Amerika. Nu zeg zelf, Fien. Wat moet ik in Amerika? Wat was het in Amerika, joh. En toen? Ik dacht, du kent mich het. Wat meinst du dich wel? Pas er eens in een auto, begint er als een gekke riesje. Waarvoor ben je er nog bij me ingestapt? Ja, ik kon slechts even een auto blijven lopen. Ik kletsje even een spoortje wat te worden en hij. En je hebt niks tegen elkaar gezegd? Ja, hij heeft op me ingepraat om het weer goed te maken, Fien. En hij had er ontzettend veel spijt van. Maar ik ben zo koud gebleven als... Iets van een Italiaan. Dat is het. En ik geloof dat ik hem daar flink heb met afgesproken. En? Wist je er nu tevreden over? Ja. Nu heb ik hem eindelijk na al die jaren dat kunnen zeggen wat me al die tijd op de tong gelegen heeft. Nou, en? Wat heb ze me gezegd? Dat zal ik dit maar liever niet vertellen. Ach, waar, kom vertel. Voordat er mijn kleed doet stappen, zei er tegen mij dat ik nog maar eens alles goed met mezelf moest overleggen wat ik zou doen. Want die in de buurt waren nog een viever. Oh, heb je dat gezegd? Dat vind ik best wel niet bang. Ik weet toevallig dat de viever maar 1 meter deel is. Allee, kom, doe het bij zo scheiterig en kom in. Kom. Zo. Mag ik je even voorstellen, dit is nu Topsy. Hi, folks. Hi! Hi, doe. Topsy, kom. Have een stoel, hè. Dus ons maar hun in de eerste zitten. Kom.
Zeg Mum, wil je even voor een cup of koffie zorgen? Dank je. Ik? Voor u? Ja, bij anders. Heb je nog fire voor mij? Oh, je firewalk heb ik gestopt in de broekzak. Lady Smoke? Nou, merci. No, thank you. Zeg, moeder, ik heb toch nog geen vraag voor een cup of koffie? Zeg, boy. Ik denk dat die mommy niet zo happy met mij is, hè? Nou, lady, dan heb je de spijker aan de cup. Weißt du wat, juffrouw? Kom maar met me met naar de kitchen. Daar staat de koffie already. Oké, let's go. Nou, zeg, wat is dat voor een gekke valler? Die geeft wel meteen niet hoe zoet. Be quiet! Sorry, moet ook alsjeblieft rustig. Zo, slag als die gast zo goed, zo. Die zit er toch hartstikke netjes zo, nu man. Maar ik heb er geen ding voor gemaakt. Ik kan dat meisje moet op moeras trekken hoe ze altijd niet in gelijk heeft. Het is al nog in het moeras gelegen. Niet letterlijk, ik bedoel dat figuurlijk, de wetswaal. Het moeras daar zonde man. Bert, zal ik je tegen een schat zeggen wat het is? Nee, laat maar zitten, dat weet ik. Nou, dan hoef ik tenminste niet meer te zeggen. Nee, dat mag niet. Wat is met thee aan de hand? Wat zijn ze? Is uw steekhoed? Wat heb je steken aan? Dat zijn mijn sportspullen, pa. Zus, joh. De remmen is een zijde. En de andere dag kan ze zich niet meer bewegen. Zij is goed met die onzin. Volgens mij best nog bezopen van gisteren. Nee, liefje. Ik ben niet bezopen. Ik train mijn prettig lichaam. En vooral mijn geest. Daar gaan we weer. Dat wordt een visje. Ik blijf niet te doen afvliegen. Oh, alsjeblieft, zeg. Alsjeblieft, pap. Ik train mijn prettig lichaam en mijn geest. Man, zei hoe, dat zwak ik wat zweet. Oh, doe je hem om, toe, mislukt portelaan was de best. Treden de geest? De geest in de fles, denk ik. Doe moest met in het niet metgaan. Of heb dat soms fitness? Daar gaan we. Knotschak. Wat gek, gek? Ik ben niet gek. Ik ben Joep Weijers. En al 25 jaar getrouwd met Finny Weijers, geboren Vonkie. Zeg, pa. Dat zou deze morgen soms al aan een fles gezet. Oké. Help sticht misschien zin. In een zure herring of in een roomos. Dat zou wel lekker zijn, mijn Finny, hoor. Dat zou wel lekker zijn. Tuurlijk, doe ik hem een kumpje pudding erbij met een toefslagroom. Weet ze wat, jongen? Dan gooi ik dat lekker in de keuken voor de kloonmaak. Goed, Finny. Dank je, dank je. Zeg. Wat wordt gisteren voor een dag? Is dat nog een stom vraag? Vredig natuurlijk. Klopt, precies. Dat heb ik ook. Zeg, en vrijdag gisteren wordt toch die lezing van Veilig Verkeer Nederland, hè? Ja? En heb je toen misschien gehoord wie ze die lezing gevonden hebben? Ja, nog. Maar ik zo links en rechts gehoord heb, deed ze het op zich niet verkeerd. Het is een leuk bruidje gehouden. Kan ze alleen het te veel over uithouding over de wers.
Ja? Heb ik dat? Ja, die dingen die staan al veel te kort langs de weg, dat moet ik zeggen. Zeg pa, mag ik tegen het gaat vragen? Ja? Knalt dit gat? Niet in een zoen. Maar pa, gisteren ik zo was zo eigenaardig. Vandaag ben je nog 10 keer aardiger. Dat is het. Dat is het. Je hebt gelijk. Wat wordt gisteren voor een dag? Daar vroeg ze het al voor de tweede keer, pap. Vredig natuurlijk. Zeg, bist u met dat schere gisteren soms in verstand verloren? Nee. Niet in verstand verloren. Maar het is wel gespleten en gebarsten. Ja, gespleten en gebarsten. Maar ik kom eigenlijk niet meer wie is het goed. Ik weet eigenlijk niet meer wat ik met de gaan moet. Ja, zoals ze me gisteren de auto niet leren. Kom op, joh, dat heb ik al niet. En daarna zou ze zelf mijn bromroute garage halen. Dat is anders nooit. Geweldig, dat heb ik ook, dat heb ik ook. Oh, lieve heer, ik dacht niet op de blote knie. Sorry, ja, ik heb een lamproe gehad. Maar ik maak me echt dood ongerust. En dat meen ik echt, dus niet voor me zeggen. Maar ik heb op dit moment zelf dingen aan de kop, dus zijn die van ik maar kinderspel, wie? Geweldig! Geweldig! Och, mijn leven, jong, de boos in het zweten. Maar ja, hoe word ik ook tegen de ja, wie een kapotte auto? Nou, wacht, weet je wat ik doe? Ik ga naar die plaats hoe de verkeersbord staat. En dan ga ik eens kijken of ik geen sporen vind van die aanriem. Dat doe ik. Maar ja, dan ga ik de eerste nog eens aan doen, want zo is ze natuurlijk niet over de straat. Dan gaan we. Oeh, wat doen we maar godsnaam aan doen? Zeg Tris, wat ik een doel ben ik. Ja. Ik ben een sporter. Maar hoe gedaan is? Wat heb ik hier van mijn kop? Een prijsdag en een blauw plaatje. Maar we zijn eigenlijk te veel op, denk ik. Of is het soms gek geworden? Gek, ik ben niet gek. Geworden. Ben ik hier een gekhoes of zo? Nee, tu best hier bij wijers. En wat kunst u überhaupt zo hier? Ik kom een pakje bezorgen. En dan stank wordt van die ademsappel die appelmoes gemaakt. En van waar komt dat pakje? En van mijn baas, van mijn Hermans. Aha, en sinds wanneer stuurt in de baas die pakjes heen? Hier met. Nee, dat is alleen voor de vrouw. Dat is uitdrukkelijk tegen mijn gezag. Nu geeft dat pakje hier. Nee. En anders dan kost het echt die leven. Hier met. Nu weet ik meteen waar je in de buurt die tasjes bij de vrouw afpik. Aha, de zonnebril van mijn vrouw. En nu zeg eens, madameke. Wie komt de zonnebril van mijn vrouw bij de baas terecht? Ja, wie moet ik dat nu weten? Ik heb net eens geweten dat dat erin zit. De kind me maar beter feliciteren met zoveel zelfbeheersing. Zitten! Nu zeg eens. Is die gisteren bij de baas gaat opgevallen? Ja. Ja, vertel op. Droog een nu veranderen. Een nu slips. Zeg. Mensen soms als ze een achterlijke vuur hebben staan. Nee. Dus ik doe nog 3 jaar toe zo die wielen Hermans. Het is goed. Het is koud. Dat interesseert me geen reet, maken ze weg hem zo ratelt slank als ze best. Geen belediging alsjeblieft. Ik ben een fatsoenlijke vrouw. En die has me toch zelf gevraagd of ik heb me opgevallen. Ja, maar dan hoeft ze me toch zeker niet te zeggen wat er allemaal in de kleerkasten daar in de vaal dan. Ja, maar wat een waal. Weer zich gedreug. Gedreug. Weer kik. Weer denk. Weer ding. En of er ook goed. Hoe goed. Het is toch zeker geen doef. En toen was een stom koe. Dat heb ik niet bij jas. Zo. Dat van die koe, dat noem ik terug. Toen best een stom zo. Wat zeg ik, een ganse kuddesje. Dat pik ik niet. Ook niet van dicht, hoe durf idioot. Ja,
Wat is dat gering van een vrouwtje? Breek me gans op mijn rit mee. Ik stond naar de auto gaan kijken, maar ja goed. Dan gaan we dat nu maar doen. En dan gaan we. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dit hier. Dat neem ik met als bewijs. Daar ga ik nog het gebeuren. Dan gaan we. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja? Kom eens even. Wat is? Ik heb je geroepen dat je het wil hebben dat meisje dat zoekt. Kom eens hier. Daar is het hier. Over die top zien dik. Oh, dat is een foto van Topsy in de gezet. En ik heb graag geen Topsy. Dat is Kitty Keunings. En ze is de dochter van een professor uit Maastricht. En die is er al 3 dagen aan het zoeken. Nee. Kitty Konings weggelopen, voelde zich over een t-shirt en blauwe jeans. Zie je die inlichting hebben, kunnen zich melden bij de politie of... Oh, dat gaat wief! Ik heb toch meteen gezegd dat met die Topsy dat niet in orde wordt. We moeten de politie opbellen en zeggen dat ze hier is. Oh nee, dat gaan we niet doen. Wat mij betreft, kent die direct weer terug gewoon waar ze vandaan komen. Nou, ik heb toen straks gisteren heel geen anders gehoord over een padvinder en een goede daden. Ze gaan allemaal. Ach man, dat kind dat interesseert me van voor tot achter niet meer. Dat kan zich niet wel zeggen. Bert, een beetje rustig, joh. Zal ik u eens gaan zeggen? Dat meisje hier is oké. Wat is die? 100% oké. Niks 100% oké is die. Niks 100%. Een leugenachtig wegbessen. Dat is dan niet meer. Hier, lees zelf. O jee. Luister eens, is dat een chance als die een vader en een professor is? En wat zou je weten? Jazeker, dat heeft het me zoals bij de koffie verteld. Tegen alles vertellen, joh. En tegen mij alleen maar de schijnheilige Mona Lisa uit hangen, hè. Bart. Bart. Moester. Ich heb het niet zo bedoeld. Ja, daar. Ik wil alleen maar... Ja, daar. Ja, daar. Kijk, het weer fatsoenlijk Limburgs moelen, hè. Nee, dankjewel, ik wil er niks meer van weten. Waarom moeten de lui zich onderheen toch zo lastig maken? En dat moest ik zeggen. Bartje. Bart, ik ken het goed lekker. Laat maar, deze bus is vertrokken. Kom, Kitty. Als een stomme kalmheid verkopen, moest ze maar alleen doen. Ik dacht niet dat het zo koud is. Ik ook niet, man. Nou, ik anders wel. Mam, ik heet ze nog wel uit het moeras willen trekken. Ja, jong. Maar nu is er geen gras meer, hè? Is ik soms een beetje verliefd op die Topsy. Kitty is het, man. Kitty is het. Maar wat moet ik nu als onnozele jong überhaupt met de dochter van de professor? Oh, ja. Nee. Als het een moeraskind was geweest, dan was het wel, hè? Nou. Denk best niet in een oud. Ach man, hij is wel ongeturfend. Ach hoor, juist wie de Higgins uit My Fair Lady. Maar ja, is nu nergens meer van nodig, ja? Nee, jong, dat is nu nergens meer voor nodig. Oh, de telefoon dan nog. Ik ga schrikken vandaag. Hallo, hier met... Oh, Johannes. Ja. Ja, die is hier. Ik zal er even op, een ogenblik. Miets! Miets! Telefoon! Ja, waar is het? Wat denk je? Johannes. Duw maar af. Die man ken ik niet. Och, stel me niet aan. We moeten die tonen met... Doe kent omvallen! Wat zegt ze? Tuut er echt in.
kan er niks aan doen. Het is oud en wijs om zelf te weten wat ze deed. En even gedacht. Luister, nu ik je toch aan de telefoon heb, hè. Wil ik dit nog een keer bedanken voor de reparatie die zo goed gelukt is. En daar heeft er helemaal niks van gemerkt. Ja, dat moet ook zo blijven, hè. Je mocht er absoluut niks van weten, hè. Net belt niet Fini daar. Oh, nee, ik verleer het niet, dat is ook te weten kunnen. Ja, dat kan ze zeggen, joh. Oh, dat door een nog een meter vergeten. Schijn je goed, je bent er 5 minuten op de klok gekeken omdat ik bang omdat er eerder toeskomt. Stel ik toch voor dat er achter dat ik kon komen. Oh nee, ja. Ja, ik wil je nog eens een keer bedanken. Heel hartelijk bedanken voor het goede werk. Ik ben zo blij dat alles goed is afgelopen. Ik zie, ja? Nog een keer heel hartelijk bedankt. Heel hartelijk bedankt. Dat kan toch niet voorzitten? Dat kan toch niet voorzitten? Oh, wacht maar, de carrosserie, de kloot en verborgen. En dan nog Fini. Oh, stop. Even recapituleren. Ik ben Joepes. Sorry. En om 24. Jong, ken ze die tekst nog wel niet verboden? Het is verschrikkelijk, Niet Finia, dat heb je met de wielhamers de carrosserie kloot. Maar dat zal ik niet zeggen, hè. Daar laat ik de heilige Petrus in. Maar ja, ik weet alleen nog niet wie. Wie komt ze nou eens aan de watch? Nee, dat geloof ik niet. Voor finish tegen ik alle 2 minuten in het vuur. Dan garandeer ik toch dat ze alle termin fit en flink verbrandt. Hier, nee wat. Hier heb ik gelegen. En door het heb met een rokkenjäger liggen te moelen. Interessant. Wat? Niks interessant. En met z'n wat door gezegd. Wiel, deze nachts had ik nooit vergeten. En het tijd had ik op de klok gekeken met bang dat ik er naartoe zou komen. Het wordt niet nodig geweest met deze toch nooit. Zeg, als ik dan zeggen, Wiel, bedankt voor het prima werk. Of zeg, ik ben er toch zo kapot van. Luister jong, ik geloof dich veel, maar dit niet. Oh nee, der zonnebril heeft een Wiel avonds teruggestuurd, omdat hem s'nachts stond in de heiligheid. Volgens mij droomt ze weer, juist wie die ganse geschiedenis met een auto ook. Kijk, eindelijk dacht ik weer dat ik heb van mijn bewustzijn teruggemogen, omdat ik sporen van Napoleon heb gevangen van die aderie. Och, ik weet zelf niet meer of ik een bandje of een wiefje ben. Dat kent ze toch gemakkelijk zelf bekijken. Oh, zeg, dat zal ik je zeggen. Hè. Ik hou de kroon bij je beneden met de ganse Hermans te dienen. Leuk. Wat zullen we eens gaan doen? Ik kon eens een kamer voor je bestellen. Een kamer? Ja, in de gekkenhuis, want volgens mij. Ja, maar dan kan ik nu beter de oren ophangen. Of niet dan? Nee, wat Ja, kijk, ik weet zelf wat ik moet geloven of het niet moet geloven. Het is gewoon verschrikkelijk, zeg ik. Dat Fini, ik zorg heb gedaan doen. En dan met een carrosserie kloot van een Wille Amazon ook. Hij heeft zich dan in een fatsoenlijk gepakt. Verschrikkelijk. Oh, ik weet het nog niet. Aha! Wat zie ik daar? Daar komt weer een beetje van mijn bewustzijn terug. Ik spreek niet voor u, meneer. Maar ik koos er niks aan doen. Meidje, doe best nu wie en dan blijf zie je. Doe kunst mich niet meer weg. Help! Niks te helpen, doe best zie en dan blijf zie je. Bart! Help!
het schoppen wat ze wil. Doe blijf zie je. Wat ben je doen, pap? Ik heb weer een beetje van mijn bewustzijn teruggevonden. En lang zal ze leven. Kom, pap, eens doorkrijgen. U is meteen? Ik heb mijn bewustzijn in de hang. Ik denk er niet aan. Ik zou het niet naar een jong meisje mogen punnen, terwijl het zo ganse nachten doorbrengt met de carrosseriekloot van een Wielhaarmans. Dat is niet wat, het is een hele zware beleving. En de man is gek geworden, geloof ik. Ja, wij niet, die Wat is hier aan de hand? Allee, pap, doe dat meisje los, uw seksmaniak. Ja, toen de mond, dan was hoog dicht uit het gans woordenboek erin. Weet u dan ook dat die gezocht wordt door de politie? Wat zegt ze mich toch? Doe steeds in het politieblad. Och, Bert is gek. Gek, ik ben niet gek in alles nemen. Iedereen in alles nemen, wat ze begrepen. Dat weet je maar lang. Oh, nee, ja, dan kun je daar wanneer aan de paraten zijn. Het is fijn dat de ganse familie bijeen is. Ik ben er eindelijk achter gekomen hoeveel dat... Wist dat? Dat weet ik weer, dat geeft er geen fluiten aan. Nee, zo'n toon tegen mij, anders vertel ik er gar niks. Dat overleven van niet. Chris, onze kop steekt niet naar die nieuws. We zitten zelf in een grote crisis. Och, zeker over de Brexit. Zie je, de oor gaat gewerkt. Oh god. Zwieg, minuten, stop nu. Ik ben er eindelijk achter gekomen hoeveel dat Wielhaarmans een minuut overhemmen, een nu slips en een zuivere vallen daar gedaan. Ja, dat weet ik ook, omdat er een rendezvous heeft gehad hier met mijn vrouw. Is dit waar? Is waar, Is dit waar? Kwartje staat. Wielhaarmans heeft het tijdelijke voor het eeuwige verwisseld. Ja, dat horen we al erg verkeerd. Zwieg, hij heeft zich vergiftigd. Wat? Oh nee. Vergiftig? Dat is mijn schuld. Dat is pas nu, dat Joep en manneke. En hoe dacht hij mooi naartoe? Want het toch